Als ik nadenk over de uren, of eigenlijk waarschijnlijk nog minuten, dat ik op de piste heb gereden dit jaar en dat ik vooral niet heb gedaan dit jaar nog, dan, ja, weet je, dan is dit helemaal geen gekke uitslag. En dan is een medaille, daar moet ik gewoon blij mee zijn. Als ik puur naar mijn trainingen kijk, dan train ik denk op het moment een derde van wat ik zou willen trainen. En als je zo gaat kijken, dan zit ik dus op 33%. Ik ben altijd blijven rijden eigenlijk, omdat weet je, de resultaten die waren niet slecht. Ik pakte nog steeds mijn medailles mee en ik won nog steeds mijn wedstrijdjes. En echt tussenuit geweest ben ik niet. Ik denk dat ik toch 2 jaar lang uiteindelijk toe heb gewerkt naar een soort van overtraindheid. En ik ben in Brussel geweest, heb daar fietstesten gedaan en ze noemen het daar overreached, omdat je echt overtraint. Dat zou zijn als je te veel zou hebben getraind en overreached, dat is meer als je mentaal en fysiek gewoon samen te veel wordt. En ja, weet je, dat is een beetje dus de sportieve burn-out. Weet je, het blijft moeilijk om daarin een weg terug te vinden en te kijken wat je lichaam aan kan. En weet je, al had je me 2 gebroken benen gegeven, dan was het duidelijk geweest. En dan kan je 6 weken niks doen. Maar ja, nu is het gewoon heel erg luisteren naar mijn lichaam en dat ben ik heel erg gaan leren nog. Ik wil graag zoveel meer en weet je, dan win ik een wedstrijd en dan mag ik graag denken dat ik echt op de weg terug ben. En dan merk ik zeg maar gedurende, de wedstrijd is afgelopen en dat ging goed en eigenlijk voel ik me in de wedstrijd wel goed. Maar de week daarna, dat is dan echt wel gewoon drama en dan merk ik weer dat ik er nog niet ben. En ja, weet je, de dalen die worden steeds minder diep, maar ze zijn er nog wel en dat blijft heel moeilijk voor me. Ja, ik weet dat ik ben nu heel anders bezig en ik ben nu echt bezig met terug opbouwen en met het slim doen. Dat ik niet weer dezelfde fout maak en dat ik na een wedstrijd bijvoorbeeld een week op bed lig. Weet je, dan hou je deze sport niet meer jaren vol. Nee, ik werk er inmiddels bij. Ik werk in de horeca, bijbaantje en ik coach 1 keer per week RTC Noordwest. Weet je zou zeggen dat dat voor sporters geen optimale bijbaantjes zijn, omdat je veel op je benen staat. Ja, weet je, ik merk dat ik het gezellig vind en ik haal er op dit moment nog energie uit. Ja, weet je, volgend jaar de WK thuis, dat is voor mij wel, weet je, dat zeg ik dat mijn eerste doel weer is. En ik denk dat dat reëel is om er dan weer te kunnen staan. Ik zou heel graag voor thuispubliek wereldkampioen willen worden. Dat zijn skielerdoelen. Ja, weet je, voor het schaatsen wil ik heel graag naar de Spelen. Die zijn aankomend jaar. Hartstikke vroeg. Op een massstart weet je het nooit. En ik weet niet hoe snel ik nu beter word. Dus weet je, tuurlijk ga ik het proberen. Als het lichaam het allemaal toelaat, dan wil ik het allemaal. En het gevoel wat ik heb, het gevoel dat ik hier beter van word, uiteindelijk, dat wordt eigenlijk steeds sterker.